Hey, pst, dames. Hoe 4 is het nog? Hey. Wat moet je even doen? Ik was op een dag wekker en toen dacht ik, ga deze squalles tot leeg. En ik ben naar de gemeente West, ik ga vregen en die waren eigenlijk heel enthousiast. Wilma, mijn nicht, die zei, ja, wat een leuk idee, ik doe mooi. En nou ja, zo ben wij aan de slag gaan en Hier zitten we. hier zitten we. Heksie Peksie is het Kinderspeeltheater van Waaien. We hebben kinderfeestjes houden. in principe mooi ze zelf boatie, en dat die fantasie goed prikkelen wordt, maar we doen ook knutselmiddies, en dat de creativiteit ook benut wordt. Nou, achter de televisie en achter de computer, nou ja, dan zit ze maar wat. En nu komen ze bij mij in wandelen en dan wordt er samen boaten. En dat is, nou ja, dat is zo mooi. Wie heeft dus een computer? Ik. Heeft toch een computer dus? Ja. En wat heeft u op een computer? Buurman en buurman. Heeft toch buurman en buurman op een computer? Wat doet die? Die zijn wel eens oorlogwapens. Zijn buurman en buurman oelenwapper? Ian ring. Heeft u 1 ring? Ja. En wat voor ring is dat? Wat ziet erop? Uit. Echte politieman. Ga je een boeven vangen, jongens? Ja. Hij heeft natuurlijk al iets van dat spul. Ja. Ik keer daar jeentjes. Zoals Justen weet ik nog heel leuk, hè? Dat is een hele voorstelling, bedachten ze. Ze waren hier in het ziekenhuis aan het boatsen en ze pakte de telefoon. Een van die famkens en zei, ja mevrouw, uw baby is klaar, u kunt het nu ophalen. Je gaat op. Is dit koekje lekker? Ja? Dit is even zien hoe lekker dat is. Door zijn hap. Maar, door krommelt wel een beetje. Ik kan vegen. Kan die vegen? Ja. Oh, dat komt mooi uit, hè? Want dan kan je al die krommels van de grond die weer mooi opvegen straks. Dus dan is eerst koekjes en dan is het dan weer opvegen. Ja, is toch een moeder vol, hè? En als we een moeder vol hebben, wat mooi we dan net? Net op de bank. Moest er wel praten met een moeder vol? Ik ben echt een metalhead. Wat had er niet in? Wat is daar zo leuk om? Nou ja, de bassdrums, daar gaat het meestal om. Dan gaat het hartslag het met en dan moet ik springen. Net zo als een housebeat. Dus alleen dit is dan met metal. En je moet een metalkaar een leuk feestje vieren. Wat vind je over een hobby van jouw man? Mooi. Ja, ik vind niet alle heavy metal mooi hoor. Ik hou alleen maar van Saxon en van Rammstein. Het hele heavy vind ik niet zo mooi. Kijk, ik zit nou onder de tattoos, maar vroeger was het altijd, had ik allemaal blauwe plekken. En dan was ik trots op. Dan had ik weer gigantische blauwe plekken van Pogo. En dan probeer ik altijd ook nog even corset of drums en stokjes te scoren. Oh. Ja, ik ben heel drummen oriënteerd. Ik ben gek op drummers die hun kunstjes doen.
Dus een knap staaltje wat ze presteren. Is dat zo? Ja. Het is toch alleen maar herrie? Nou, nee, dat denk ik niet. Maar een heleboel denken dat het herrie is, maar probeer het maar eens. En dan heb ik nog even wat moois. Loop maar even met. Want ik spaarde dus drumstakjes. En concertkaartjes. En consumptiemunten. En ja, wat allemaal niet. Het licht opzoeken. Dan zelf wel even, het is maar een klein hokje. De hele wc hangend vol. Ja. Ja, de drumstakjes. En dus, iets meer dan 200. Nou, drumvel, dit is van Saxon. Ja, ik moet eigenlijk deze drumstokjes nog ophangen. Ja, dus, zo, het wordt eigenlijk de krap hier allemaal. Dit is allemaal van, en ik zet altijd de datums erop, wat voor zaal. En wat voor band natuurlijk. Ik bedoel, hier ben ik ook trots op. Vinnie Paul van Patera. Een schoen zelfs. Van Imperia. Dus ja, nee, hartstikke leuk. Maar ja, ik zelf. Nou, wij hebben wel eens een festival op een boot. En dan komen altijd als piraten. En dan heb ik zelf zo'n ding gemaakt voor. Kijk, al die morgen op de rockers zien hoor, bij de Frans.